welkom, waarom? Bij de podcast van Wrakselje met het wut en met de vraat. In de vorige sesje hebben we gezien dat God water brengt in de chaos door het aanbrengen van scheidingen. Benamen de scheiding tussen het goede en het kwaad. En we hebben ook gezien dat ze doet er de hemel en de aarde schepen had, dat er ook daar scheidingen aanbracht. Hij bracht scheiding tussen hemel en aarde, tussen het zuster en het lucht, tussen het water boven de aarde en het water onder de aarde, enzovoort. En toen leerden we over twee kenmerken van de Hebreeuwse poëzie. En dat waren een parallelisme en de vergelijking. En toen zeggen we het parallelisme in de eerste twee versen van de Earste Psalm. Want het eerste vers had 3 regels en die betutten ongeveer hetzelfde, alleen wordt er een climax opgebouwd. En toen hebben we gezien dat in het tweede vers eigenlijk de tegenstelling is met het eerste vers en dat daar ook weer een parallelisme is. En we zeggen toen in de eerste 2 versen dat er binnen mensen en die willen net meedoen met de sûnders en met de spotters. Ze willen net met haar kearje, net staan blijven en zeker ook net zitten gaan met hun om mee te doen met het spotten. Daar hebben ze geen nocht aan. Ze vinden alle nocht en aardigheid in het lezen en studeren van het woord van de Heere. Daar libje ze uit en daar willen ze nee libje. Nu zullen we het hebben over de vergelijking. En die vinden we in de versen 3 en 4. Want daar zeggen we eerst dat de gezegende mensen, de goede mensen, die is als een beam aan waterstremen planten. Die zijn vrucht jouwt op het tiert. Dat het graan net van verwilgt, alles wat er docht bedijt. Dat is goed nice. Dat is een beeld van vruchtbaarheid en een beeld van zegen. Maar zijn net de verkeerden. Oh nee, die binnen als het tsjêf dat op een wind ferwaait. Dat we sjogge hier ook weer de scheiding en de goede mensen die liedje op deze mooie beam en de oren mensen, de kwee mensen en de spotters die liedje op het tsjêf. En die goede beam die is planten aan de waterstremen. En die bedijt tegen goed. Want die is altijd een goed in het blad en ook de vruchten jouwt er op zijn tiert. Het is een zegen voor mensen en voor beesten. Maar het tsjêf is heel oors, want dat ferwaait in de wind. Dat houdt geen staan en het bloedt net. Het verdwijnt of het wordt verbrand. Nou, dat beeld van die schitterende beam, dat die niet denken aan een profetie van Daniel. Want de Heere God liet een beeldje aan de koning Nebukadnezar. En daar lezen we over in Daniel 4. Nou, in de oude Wumkesbibel is het net dezelfde versen, dan begint het bij vers 10, geloof ik. Maar in een nieuwe Friese Bibeloorzetting, dan begint het met vers 10. En daar lezen we dit. Sjogge, een beam midden op de aarde, een hele hechte. Die beam wordt lieke groot en sterk. Zijn hechte riekte aan de hemel ta, en de koe hem schen aan de eind van de aarde ta. Hij ziet kostelijk in het blad, en vruchten hier er bij de roos. Elk koe er maar aan te gast gaan. Het beste wat van de aarde zocht in zijn skaat beskoel. Het vogelbot uit de lucht hadden in zijn toeken ta. En meest en dier eten haar, maar aan hem zat. Een beam kan tegen grut en oud worden. Wist u wel dat er bomen op de aarde binnen joortedij die al 3 of 4.000 jaar oud binnen? Denk daar eens over na. Doet zulke bomen maar op de helft van hun leeftijd van joortedij wienen toen kear Jezus op de aarde rond.
En doet die beamen nog maar jonkjes winnen, doe wie het David, die zijn lofzangen op de Heere joeg. En zo'n mooie beam, zo'n oude, majestueuze beam, dat is de vergelijking van die mensen die houden van het woord van de Heer en daaruit leven willen. Maar de twee mensen is het heel wat oorsk. Het woord zegt, die liet je op het tsjêf dat ferwaait op een wien. Dat had geen staan. Als het de tijd van de rispingen is, dan komt de boer en die meent het nat. En als het nat meent is, dan gaat het te testje. En op het testvlier, de slachter op de planten in, om zodoende de kerels los te maken van het tsjêf. En dan smiet het op in de hechte, zodat de wind er terugwaaien kan. En dan just dat de zwiere kerels, die vallen duindel, maar het tsjêf, dat papierachtig is, dat verwaait in de wind en dat komt op een grote bulte te liggen aan de andere kant. En aan het eind, dan zal de boer dat tsjêf verbranden. Dat is het beeld dat hier genoemd wordt. En hierin sjoggen we een beeld van de rispingen, maar dat is dan ook het waardeel van God op de laatste dag. Nu zullen we het nog hebben over 2 woorden van de eerste 2 versen. Van wat de goede doen en wat de kwade mensen doen. De goede mensen die mimeren, die bedenken over het woord van God. Maar de kwade mensen die bespotten het woord van de Heer en spotten ook met de mensen die daar haar nocht in hebben. Dat we zullen het eerst hebben over het mimeren of mediteren. Wat is dat eens? Nou, ik heb het al eerder gezegd. Ik denk dat het mediteren op het woord van de Heer, dat betekent dat we dat lezen, nog eens lezen, vaak lezen in verschillende Bijbelvertalingen of talen en dan daarover nadenken. Zoek naar het verband van de woorden in hetzelfde boek of in de hele Bijbel. Wat wordt daarmee bedoeld en wat is de bedoeling voor ons? Hoe wij daaruit leven kunnen. Tot glorie en ere van ons Heer. Maar, hier today wordt de meditatie ook gebruikt voor andere dingen. Zo hier eens een keer een praatje met een christelijke docent, een leraar, en die hier met zijn collega's hier op een retreat was. Een geestelijke week van opbouw bij een Rooms klooster. En zo zei er chemie dat wie ik een workshop over meditatie. Toen zei ik heb van Timothy Keller geleerd dat er binnen 2 soorten meditatie. De ene meditatie is om te mediteren op het woord van de Heer. Zodat ik krekt zijn hier, om daarover na te denken, om daar wat studie van te maken en daarover te praktiseren en te bedenken hoe we dat het beste toepassen kunnen in ons leven. En dat oorjouwen aan de Heer om ons leven naar zijn woord te richten. Maar er is een andere meditatie en die is heel oors. Want daar moest je niet verstaan net gebruiken. Daar moest heel stil wezen. Moest alles buiten sluiten om wat er binnenkomt door de eigen en de eren. En dan moest de wacht uitlezen om die zelfs oor te jagen. Zodat dan op deze manier door God ervaren kerst en dat hem jaren kerst. Maar dit is een gevaarlijke zaak. Want hiermee stellen we iets open voor kweergeesten. Want wie worden erop wijzen om altijd klaar te staan om te zien wat goed is en wat kweer is. En daarvoor hebben we het woord van God en de geest van God van neder. En dan denk ik aan het woord van Paulus dat er schreeuwt aan de gemeente in Efeze. Efeziërs hoofdstuk 6 en daar zegt er in Alve, ris je me uit met alle wapens die God jouwt, om de glupske streken van de duivel steen te kennen. Dat we moeten altijd oppassen om de glupske legens en wijzen van de duivel, om die bij ons voor te houden.
Want, zei het, u strijd giet net tjen meisken van vlees en bloed, maar tjen de machthebbers, de oerheden, tjen de wraakbeheerskers van deze tjustere tijd en tjen de boppe-ierske kweegeesten. Daarom zeg ik, we moeten tegen oppassen hoe we mediteren. Mediteer op het woord van de Heer, want de Bijbel, dat is het zwart van Heilige Geest. En daar moeten we ons mee tarissen. Net evenstellen van de kweegeesten, maar daar tjen op een hoede staan, om wacht te houden, daar tjen uur. Gezegend is de meeske die jouwt om het woord van God, die er tegen nocht aan had, om die te lezen, te bestuderen en daaruit te leven, want die wordt een rijke zegen in dit leven en in het nächste leven. Nou hebben we het schon over meditatie, over het mimeren op het woord van de Heer. En aankomende keer zullen we zien naar de spotters. Wat is dit spotten? En is dat alleen nog van de buitenkant van vaak de moslims die de gek hebben met de drie-eenigheid van ons God? Of van de atheïsten, de dwazen die zeggen er is geen God? Nee, er zijn ook mensen in de kerken. Er zijn ook christelijke leiders en theologen die eens spotten met het woord van God. Onschijn.